Goed gehoord? Ja, lekker een beetje broos wel. Maar ja, is lekker. Voor speculaaskoekje, heerlijk. De speculaas met amandelen van bakkerij Van der Biel is uitroepen tot beste van de provincie Friesland. Ja, daar zijn we natuurlijk super trots op. Een geweldige prestatie. Uiteraard natuurlijk van heel team, bij al onze bakkers. Maar wel, ja, het is gewoon ontzettend leuk om zulke wedstrijden mee te doen. En daarna natuurlijk naar de eerste Friesland worden is natuurlijk helemaal prachtig. Je bent eigenlijk continu met een product bezig en dan wil je weer hele lichte dingetjes verhoren. Wat misschien wel zwaar dat er meer brosheid komt of meer knapperigheid of meer smaak erom. En dat is heel leuk om op die manier bezig te zijn met het product. Dit ben ze, de winnende speculaas. Maar hoe maak je nou aan zulke lekkere speculaas? Maak je eigenlijk eerst natuurlijk een deeg hebben we natuurlijk hiervoor nodig. En ja, daar hebben we al die verschillende ingrediënten wat we daar verbroeken. En we maken eigenlijk een deeg van tevoren door het in het kleermaatje, zodat alle smaken er goed terug in komen. En dan de dag daarna dan wordt het al hier in stukjes nog weer snijdt. En dan hebben we een speciale machine met een wals. En door die wals dan krijgen we altijd heel mooi al die figuurtjes erin. En dan doen we eigenlijk plakken deeg, doen we hier erin. En dan gaat het er terug in. En dan komt er hier een plaatje uit. En nou, hier zit dus al die vormpjes en patroontjes zitten hier erin. Nou, en dat heb je dan vervolgens, komt dat ook weer om in je koekje. En op die manier heb je dus een mooi speculaasvormpje.